Padre que estás en los cielos, Vader in de hemel, santificado sea tu nombre. gezegend uw naam. Venga tu reino Kom naar uw koninkrijk y hágase tu voluntad en esta tierra como se hace en los cielos. en dat uw wil op de aarde en in de hemel tot waarheid komt. Quiero dar gracias a Dios Ik wil God bedanken por delegar autoridad para administrar om autoriteit te geven om te administreren la justicia, voor de justitie, la verdad voor de y waarheid el orden en esta comunidad. en het orde in deze gemeenschap. Jehová alce sobre ti su rostro y ponga en ti paz. Amen. Ik gun je vooral je eigen stijl in dit verhaal. Zorg dat je je Caribische stijl krijgt die bij jou past en die goed is voor het korps, goed is voor de bevolking en goed is voor de regionale samenwerking. Want uiteindelijk sterker, samen worden we alleen maar sterker en alleen gaan we niet redden. Mita, para aqui na como Cristiano, sumamente orgulhoso de portar parte de cerimônia aqui ave, caminho nos vai poner vira korpschef novo de Cuerpo Policial Caribe Holandesa. The right man for the job. Mita sumamente orgulhoso de minha visa. Tem minha função como Cristiano responsável por ordem público e segurança. O pion, muito importante em si e a forma parte da comissão de atender a vacatura e a candidatura e nós estávamos convencidos que estava de som pelo porque é o que tem futuro que vai vir, porque tour confiança e me querer nosso trabalho muito bom junto no futuro e vou contar comigo, é uma coisa que me diz seguro que me vou contar comigo, é uma coisa em termo corpo. Een Rotterdams gezegde, nee is ook een antwoord. Dat moet je niet te vaak tegen de gezaghebber doen uiteraard, laten we dat ook van vaststellen. Dat zijn toch een paar van die dingen. Maar nee is ook een antwoord. En in die zin wens ik je heel veel succes. Ik ben blij dat je aangetreden bent. Ik zie uit naar onze samenwerking. Ik zeg het ook altijd bij Don't Be a Stranger, zei ik ook tegen Josje. Dus als er iets is, bel altijd. Ik bel jou ook. En ik ga inderdaad met heel veel belangstelling, maar ook heel veel vertrouwen uitzien naar jouw wijze hoe je deze functie gaat invullen op een andere wijze. Je treedt wel in de voetsporen van Josje, maar je bent geen Josje. Maar hoe je dit gaat invullen, ik heb er alle vertrouwen in. En ik zie uit naar onze samenwerking en ik wens je heel veel succes. Een politiekorps is zelden een rustig bezit. De operatie zal jouw constante aandacht vragen. KPCN is en blijft een korps van beperkte omvang, gericht op het leveren van basispolitiezorg en met een beperkte mogelijkheid tot specialisatie. De juiste balans hierin vinden is een van de uitdagingen waarvoor jij je gesteld ziet staan als korpschef. Daarnaast is vanuit mijn perspectief als korpsbeheerder het verder bouwen aan de regionale samenwerking, Frank noemde het net ook al, onder meer op het terrein van informatieuitwisseling, schaarse specialisme en opleidingen ontzettend belangrijk. En ook de verkenningen naar mogelijk nauwere samenwerking met de nationale politie wil ik hier niet onbenoemd laten. Ik heb er alle vertrouwen in dat je de koers die KPCN de afgelopen jaren heeft ingezet voort kan zetten. Ik zie uit naar onze samenwerking en het is mij een zeer, zeer grote eer dat ik straks als nieuwe korpschef jou met jouw vader verder mag installeren. Alwin, kijk uit naar volgens mij alle vertrouwen in een hele mooie samenwerking en maak er wat moois van met dit ontzettend mooie korps.